Als je Surinamang bent, als je Surinamer bent, dan zit het in je bloed. Dan zit het in je opvoeding, het zit in je genen, Yuna Surinamang. Want als ik dat mag bevestigen met voorbeelden. Kijk, op de dag van vandaag, als een Biggie Boy in de ring staat, of een Tyrone Spong, kijkt heel Suriname. Wanneer Oranje speelt, wat tegenwoordig Suranje heet, dan kijken we allemaal wat die Srana Boys doen uit vaderlandse liefde. Waar Surinamers aan het werk zijn, dan zie je van, we zijn trots. Hey! Dan zien we die worstelaar, die bokser of wie dan ook met de Surinaamse vlag. En dat gevoel heb je nog steeds als je geboren bent in dit land. Dat je nou een Sranamang, echte. Mijn eerste ervaring van de schoonheid van dit land begon al heel vroeg. Als klein jongen van 6, 7 jaar was ik al bezig in de natuur. Ik had een hengel en voorop bij mij in de oude Charlesburg was er een gootje waar ik krobias zat te vangen. Ik ging naar het bos om te wandelen. Ik speelde voetbal op straat. Dat was toch een mooie jeugd. En toen al zei ik van, dis na mi kondere. Toen al had ik onbewust het bewustzijn van vaderlandse liefde. Dit is zo'n prachtig land en geloof het me, there's nothing better. Inderdaad, er is nu een stilstand in die showbiz met betrekking tot het organiseren van live shows. Maar wat ik merk is dat de artiesten toch nog heel goed bezig zijn. Je hoort steeds weer nieuwe liedjes, nieuwe videoclips en ik denk dat de artiesten nu de gelegenheid hebben om extra te werken aan de kwaliteit. Vroeger moest je een cd maken, 8 liedjes, 10 liedjes en dan was het oké, we zijn klaar met lied 1, lied 2, 3. Want die cd moest binnen 2 maanden op de markt komen. Maar nu is er een zee van tijd. Hè? En wat ik de artiesten wil adviseren is, je muziek moet je registreren bij een company die je muziek verkoopt. Dan verdien je eraan. Want geloof het me, met cd's verdien je niet meer. Want als ik vandaag een liedje uitbreng, is het morgen op YouTube en iedereen downloadt het gratis. Dat is de realiteit. Dus wat je moet doen is toch wel ergens een company hebben waar je lied registreert, een deal aangaat. Ik denk aan iTunes en andere, weet je, Spotify en zo. Dan verdien je wat aan je muziek, toch? Dus goede muziek verkoopt altijd. Leuke, populaire muziek spreekt altijd aan. En that's the way you got to do it. Ook met schilders. Ik zie nu exposities, speciale exposities. En ook dat werkt in de praktijk. Maar je moet het ook laten zien. En gelukkig hebben we nu social media. Als je als kunstenaar iets hebt, doet er niet aan toe wat. Dan kan je dat ook presenteren aan het grote publiek. En ja, is het goed? Is het mooi? Is er een behoefte? Dan gaat men jouw kunstwerk kopen.